Waarom zouden we erfgoed moeten digitaliseren? Laten we daar eens mee beginnen. Ja, ik denk dat het een heel mooi nieuw perspectief toevoegt aan al, wat ik dan even bestaand, dus gedigitaliseerd erfgoed. Laten we nu misschien nog digital born erfgoed, dus wat er digitaal ontstaat, misschien nog even buiten beschouwing, maar dat het heel veel mogelijkheden biedt dus om erfgoed dat al digitaal beschikbaar, of dat gedigitaliseerd is, om dat niet alleen te behouden. En daar kun je inderdaad dat houdbaar maken van digitaal erfgoed. Gelukkig zou ik bijna zeggen, zijn er fantastische depots en mogelijkheden om dat fysieke erfgoed te bewaren. Maar juist die digitale component voegt daar een nieuwe dimensie aan toe, omdat je niet meer gebonden bent aan die muren van die instellingen. Allerlei nieuwe dwarsverbanden kan maken en het qua zichtbaar en bruikbaar maken ook heel veel nieuwe mogelijkheden biedt, omdat je een beetje loskomt van die kwetsbaarheid van dat